Jeste ook, daar kijk je naar via Breda Nu en Omroep Brabant. En weer een hele mooie studio hebben we tot onze beschikking. En dat is mede mogelijk gemaakt door een gedeelte van het spul dat nu bij mij aan tafel zit. Dus Mitch en Elias, goedenavond heren. Goedenavond. Ja, Elias, volgens mij heb je vandaag ook letterlijk nog moeten rennen om de hele ploeg vanochtend vroeg weer binnen te laten, toch? Om ja, zeker. Het was 4 dagen iedere dag vroeg opstaan en de deuren open doen en zorgen dat alles op tijd klaar staat. Om de hele crew te ontvangen en ze een warm welkom te geven. En dat, dat doen wij met alle plezier eigenlijk. Dankjewel namens Goedzooi, hè? Want jij bent ervan, Mitch, jij bent er ook van. Ja. Voor de mensen die denken, Goedzooi, maken die goede zooi en wat voor zooi dan? Vertel eens, wat doen jullie concreet? Nou, wij maken sowieso goede zooi. Dat op plaats 1, ja. Altijd. Wat wij doen is, we zijn een niet-traditioneel reclamebureau. Daar komt het in heel korte benaming op neer. En wij bouwen relaties en geen dingen. Dus wat we eigenlijk willen doen is met mensen zorgen dat ze een merk leuk vinden. Puur en alleen omdat het merk leuke dingen doet en iets goed wil doen voor deze wereld. En dat is wat wij doen aan de hand van hele idiote concepten, partypoppers. En evenementen en beelden en dingen. Alles, ja. En dat doe je dus vanuit het Breda's Museum. Vroeger konden mensen hier door die mooie statige voordeur naar binnen. Hè? Die mooie dubbele houten deuren. Nou, dan loop je en dan sla je letterlijk linksaf. En dan ben je even in de tussentijd, hè, Elias. Ja. Dit kun je afhuren via jullie als je denkt, ik heb een goed idee, ga feest of iets dan ook. Kunnen als je gaat trouwen of als je caviarjarig is zelf, kan je dit hier afhuren. Je kan, dat kan zeker, ja. Ja, maar dat is niet de belangrijkste reden. Nee. Want we zitten hier met het idee, hier komt straks Breda Botaniek. Dat is een concept van Synchroon. Dat zijn projectontwikkelaars. Zij ontwikkelen de stad met lef en liefde. En zij hebben bedacht, hier komen 60 appartementen, een hotel, een conceptstore, een restaurant en een botanische tuin. En zij hebben tegen ons gezegd, ja jongens, het staat 2 jaar leeg. Ga iets leuks doen, ga zorgen dat die doelgroep binnenkomt. En dat hebben we de afgelopen tijd hier gedaan. Goed, want vorig jaar inderdaad leerde ik jullie kennen ook. Toen hadden we nog iets minder planten dan nu zelfs nog. Ja, er zijn wat bijgekomen. Ja. Ja, dus, het ziet er plantaardig uit. Dat is al een voorproefje dan ook, maar ik wil dat zeggen dat wij volgend jaar elkaar niet op deze plek dan tegenkomen? Nou, wij zijn natuurlijk bofkonten dat we hier hebben mogen zitten de afgelopen 2 jaar. Maar wij zijn sowieso bofkonten, want er zijn heel veel dingen aan het organiseren en aan het bedenken. Dus ga er maar vanuit dat er een andere locatie komt. Ja. In Breda ergens, waar we dit soort gave dingen ook kunnen doen. Wat dat is, weten we nog niet, maar dat zien we volgend jaar wel weer. Oké, okay. En dan word je ook niet zenuwachtig van Elias en dan denkt, oh, ik weet nog niet waar ik volgend jaar in mei of in juni uit. Nee, zeker. Zenuwachtig worden we daar zeker niet van. We vinden het ook weer leuk om naar een andere locatie te gaan. En we vinden het ook zeker leuk om jullie daar weer 4 dagen te mogen ontvangen. Waar dat nog is, dat staat nog even open. Maar dat is altijd wel spannend. Hey, afgelopen jaar, ik heb jullie dus een jaar niet gezien, zo gezegd. Waar ben je nou het meest trots op wat je dus over de afgelopen jaar met Goedzooi hebt gedaan? Zo van, nou, dat stond. Zo, dat is een hele goede vraag. Voor mij is dat denk ik wel een campagne om van jezelf te houden. Die we op Valentijnsdag dit jaar hebben gelanceerd. En hoe zag je dat dan? Hoe heb je dat vormgegeven? Nou, dat was een campagne. Daar hebben we 15 mensen gevraagd om naakt te poseren. En die posters hebben we verspreid in de nacht van de Valentijnsnacht, 13 op 14. Breda volgeplakt en mensen laten zien dat elk lichaam mooi is. En dat was eigenlijk het hele idee dat jongeren daarmee hun eigen lichaam ook meer gingen accepteren. Want iedereen is mooi zoals je bent. Of dat nou dik, dun, lang, groot, klein, zwart, paars is, maakt niks uit. Je bent mooi zoals je bent. En dat hebben we zo proberen te laten zien. En dan wel herkenbaar in beeld. Hè? Want je hebt genoeg van die campagnes zo van, dan kun je met je lijf in een tijdschrift, maar dan knippen ze je hoofd er nog af als iemand niet weet. Nee, het was gewoon echt alles. Ja. Echt alles. Ja, puurder dan dat kon je niet krijgen. Nee. Okay. En dat konden we ook niet maken. Dus nul dat is Photoshop. Ja. Oké, okay. Ja. Mitch, volgens mij heb jij hem ook meegedaan, toch? En die campagne? Ja, en hij komt nu in beeld. We gaan moe de mensen. Nee, ik ben meegedaan in die campagne, maar ik ben uiteindelijk niet beland op de poster. Ja, ik was niet divers genoeg, laten we het even zo zeggen. En een witte, blanke, homoseksuele jongen, meer mijn best moeten doen wat dat betreft. Ja. Maar, dus, vond je, het lijkt mij super spannend. Dan denk ik, oh, stel je voor, je hangt zo en dan word je daar nog eens op aangesproken van nou,
Ja. Wat een hangbillen. Ja, we hebben de beelden gesplitst in drieën. Dus je kon ook niet zeggen wie het dan precies was. Nee. Ja, dat was het spannende daar. Dus je kon bijvoorbeeld posters gaan verzamelen en dan gaan puzzelen. Ja, dat had gekund. Ja, als mensen hun best hadden gedaan, dan kon je dat inderdaad doen. Of nog een ander lijf eruit maken, zo van deze combinatie. Ja, of je eigen lijf ertussen plakken. Hoe ontstaat zo'n idee dan? Zo van, we moeten iets met Valentijnsdag en niet dan alleen maar bonbons en, nou, dat is en chocola. Omdat een klant met een briefing komt die heel scherp is. Van eigenlijk, zij zagen eigenlijk, jongeren zijn onzeker. En hoe gaan wij dat nou oplossen? En dan kun je wel claimen dat we het opgelost hebben. Hebben we ook een beetje gedaan, dat we de onzekerheid onder jongeren hebben opgelost. Is natuurlijk niet zo. Maar dan komen we met een hele scherpe briefing. Wij willen dat oplossen, hoe gaan we dat doen? En het mag een beetje rebels zijn, want dat is goed zooi. Het mag een beetje schuren, zand in de slip. En zo noemen we dat hier, zand in de slip, lekker schuren. En dan gaan wij in een soort van war room, dan gaan we met elkaar ideeën bedenken. En dan komt zo'n idee eruit, ja. Volgend jaar Breda Jazz, 50ste editie. Ja. Dat mag ook wel een beetje spannend en prikkelend, want jeugd heeft de toekomst. Ze gaan volgend jaar ongetwijfeld terugblikken. Je wil ook vooruitblikken dat het nog een halve eeuw mee kan. Ja. Breda Jazz mag ons bellen. Kan je zeggen? Bij deze. Plopt er iets op? Ja, je moet inderdaad niet alles al weggeven ook. Nee, zeker niet. Dat willen we wel spannend houden. Maar dat is wel een heel leuk idee. Ja. Wie weet. Denk er even over na, mannen. Ja. Inderdaad. En, we gaan weer afronden. En vorig jaar deed Sander het natuurlijk. Ja. En dat lukte hem niet helemaal. Dus ik wil jou uitnodigen om het nu te proberen. Okay, en dan doe je het samen draaien? Met Elias proberen. Gewoon draaien. Elias? Ja, je moet gewoon draaien. Hij staat niet, aan de goede kant. In de gezichten, hè? Nee. Oh, nee, hij moet aan de onderkant draaien. Nee, andersom. Andersom. En dan willen we gewoon aan de onderkant draaien. Ja, nee. En verder naar onder je hand. En tellen we af? We tellen af. 3, 2, en dan je hand hier zo'n beetje eronder. Ja, onder. Ja. En dan draaien. Oké. 3, 2, 1. Dit is echt weer de anticlimax van de dag, hoor, mensen. Kijk. Seriously? Er zitten mensen in de regiekamer. Gelukkig te lachen. Oh, gaat er alweer. Elias, if you do the honors. Dankjewel. Tot volgend jaar. Dat zit nu op een andere plek, zoals ze bij Breda Jazz dan zelf ook zeggen. Don't know where, don't know when, but we'll meet again some sunny day. Dank jullie wel. Het is jullie eigen toko, dus jullie ruimen dat straks op met de Kruimeldief, hè? Ja, Sander. Gelukkig, alles komt helemaal goed. Dankjewel, Elias. Ja, ook bedankt. Van goed zo. Als je dus nog denkt, ik heb een goed idee, ik heb ze nodig. Ik wil echt dat het schuurt. www.goedzooi.com. Even bellen. Ja, dat mag niet zeggen. www.goedzooi.com, mogen we niet zeggen. Zand in je slip. Die kun je ook nog claimen, .nl. Breda Nu.